Afgelopen week was de 95-jarige Goke Schaffers op bezoek in Gennep. Samen met schrijfster Henriette van het Woud is zij uit Doetinchem hier naartoe gekomen om een kijkje te nemen in haar ouderlijk huis aan de Heinseweg. Dat kastje, dat sleutelkastje, dat hangt er nog van mijn zus. Daar woonde de toen 14-jarige Goke tijdens de Tweede Wereldoorlog met haar gezinsleden. Haar vader Andries Schaffers was directeur van een Maasbuurtspoor. Haar moeder, Joke, schreef rond de evacuatie van Gennep in 1944 veel brieven aan haar zoon Jan, die toen in een sanatorium in Harderwijk verbleef. In die brieven beschrijft ze ook wat er in de evacuatieperiode allemaal gebeurde. Die brieven zijn bewaard gebleven en het verhaal is nu te lezen in boekvorm, in het boek Lieve Jan. Ik ben dus Henriette van het Woud en ik ben schrijfster en ik heb een boekje geschreven over de broer van Goke. En Goke die vertelde op een dag over het verhaal vanuit de oorlog. En ik ben heel erg geïnteresseerd ook in de oorlogsgeschiedenis van Nederland. En toen hoorde ik het verhaal van Goke. Ja. Zo kwam dat, hè? Ja, jij kwam bij mij en toen kwam het over boeken en... Oh ja, en mijn man die heeft heel veel boeken van Doetinchem geschreven. Ik woon nu ook in Doetinchem. En was heel erg geïnteresseerd in de geschiedenis van Doetinchem. Maar toen vertelde ik, jij had verteld dat je een boekje had voor je geschreven over je grootvader. Ik zeg, oh, mijn man heeft ook een heleboel boeken. Die heeft zoveel boekjes geschreven. Zo'n hele serie. En zo kwamen we aan het praten. En toen kwam de oorlog erbij. Ja. En toen is het eigenlijk, mag ik eens een interview met je houden? Nou, goed. En zo is het gekomen. En mijn moeder die schreef heel precies, nou dat kun je lezen, hè, een paar keer per dag soms. En dat is allemaal bewaard gebleven. Dat is in Siebergenwald geëindigd en toen heeft ze het in de pakkage gestopt. Dus zo heeft het overleefd, ja. Mijn moeder schreef heel kriebelig. En heeft mijn broer toen een keer uitgetypt en in de familie verspreid. En ook op de familie computer, hoe heet dat? Ja, het was helemaal uitgeprint. Ja. Het was helemaal uitgewerkt. Uitgeprint. Ja. Ja. Nou, en zo is het gewoon. Maar mag ik dat uitgeven of hoe noem je dat? Ja. Ja, ik had het eerst, je had het me toegeschoven van, nou hier lees dit maar eens. Hè. Er is heel veel informatie in te vinden. En het was echt gewoon een dik pakket. En ik dacht, oh man, dat is echt heel veel. Want ik dacht gewoon een kort interview. En nou, toen kreeg ik al die brieven en toen ben ik dat eerst gaan lezen. En toen ben ik het langzaam gaan uitwerken. En toen heb ik later heb ik het leesbaar gemaakt door er wat namen uit te halen. Hè, en om het een beetje in de hedendaagse taal te zetten. Zinnen, maar je hebt niet zoveel zinnen veranderd. Nee, ik wilde het echt wel authentiek mogelijk houden. Dat is ja. echt mijn moeder. Ja, nou dat is fijn om te horen. Ja, dat was ook echt de bedoeling. Om het wel echt heel authentiek te houden. Nou, en dan stond hier niks, ja. Nou, een paar stoelen en verder 1 tafel hebben ze later gevonden en een kast. Verder hadden we niet meer. En toen hebben vader en Max, die hebben misschien dat ze nog een spiraal hadden gevonden van het bed. Ja. Toen wilde jij het op de computer hebben, ja, maar het was te lang. Nee, het was. Ik deed jij maar. Ik deed een interview voor de stichting Oorlogsherinneringen. Wilde ik een interview houden. En dat is een stichting die verzamelt allemaal oorlogsherinneringen van mensen, van de laatste ooggetuigen. En daarvoor wilde ik het gebruiken, maar dit was veel te lang. Dit was gewoon niet te doen. En dan kon je het als vervolgverhaal misschien publiceren. Maar toen ontstond het idee om er echt een boek van te maken, zodat we het gewoon compleet konden doen. Nee hoor, dat wil ik niet.
Wat een flauwekul. Vinden ze dat nou interessant? Maar ja, jij wilde dat zo graag. Ik denk, nou ja, vooruit dan maar. Ja. En toen heb je ook gezegd, als ze nou een interview willen hebben, wil je dat? Ik zei, nee hoor, dan komen ze maar naar Doetinchem, maar ik kom niet naar Gennep. Maar ja, door al dat, ik moest dan ook weer de drukproeven lezen enzovoort. En ik denk, nou, toen kwam de uitnodiging dus en toen zei ik, nou vooruit dan maar, als jij meegaat. Maar we hebben het verhaal ook compleet gemaakt, hè? Want we hadden de brieven van je moeder. Oh ja. En nou ja, het einde, dat wist ik natuurlijk niet, hoe het is afgelopen en ook hoe het ontstond, hoe de eerste ervaringen met de oorlog waren. Dus ja, dat heb ik wel hebben we avonden gezeten, omdat ook op papier, je hebt zelf ook geschreven. Ja, ik heb ja. Van de evacuatie heb ik geschreven, ja. Van de evacuatie heb jij, en ik heb wat er vooraf. Van het lopen zal ik maar zeggen. Ja, op het feest van je 95e verjaardag. Oh ja, het feest was al aan de gang en ik had het nog niet. En toen heb ik voor dus al die neven en nichten verteld dat het uitkwam, het boek, en hoe het gekomen was. En ik was klaar. Ik geloof dat jij tijdens het applaus binnenkwam. Ja, iedereen applaudisseerde. En ik zei, nou, het boek komt gauw klaar, enzovoort, enzovoort. En ineens zit jij naast me. Ik zeg, kom jij nou doen? En dat was het eerste boekje. Ja. Die waren extra nog... ja, de uitgever had extra de best gedaan om het gewoon op die dag. Dus dat was leuk. Ja. En nou iedereen, tante, kan je nog aan een boekje komen? En in 1947 is de grote verbouwing echt gekomen. Ja, dit is heel anders, hè. En waar was die kelder dan? De kelder? Hier in de keuken. En dan, de recensenten die hebben het gelezen, maar ik krijg vooral de reactie van dat het heel boeiend is, omdat je eigenlijk in de geschiedenisboeken lees je natuurlijk Market Garden en je leest over bombardementen, maar hoe ervaar je dat als je daarbij bent, als je dat dagelijks meemaakt, hè? En uren achter elkaar? Dat lees je nooit in geschiedenisboeken. Je leest over een bombardement en er zijn zoveel mensen omgekomen, maar hoe was dat? En je moeder heeft dat gewoon heel mooi verwoord, maar ook haar zorgen verwoord, en ook de zorgen over haar zoon die ze niet kon zien. En dat komt heel dichtbij dan, hè? Bij een normaal gezin. Hoe ervaar je dat? En dat lees je vaak niet in geschiedenisboeken. Nee, maar bij mijn familie, de een die kwam meer bij mij enzovoort. Niet iedereen kende de echte verhalen en hadden dat stuk gelezen. Maar ik hoor van iedere keer, tante, ik heb een boek gelezen aan één stuk achter elkaar. Ze lezen het achter elkaar uit. Ja, mooi. En hoe belangrijk is het dat dit verhaal ook dan bekend wordt, dit soort verhalen? Ik denk dat dit leeft, hè. Volgens mij leeft dit boek. Ik weet niet wat jullie ervan vinden. Dus het is echt geschiedenis. Ja. En het is ook heel belangrijk. Ik eindig veel mijn interviews ook met opdat wij nooit vergeten. En dat vind ik heel belangrijk, dat het niet vergeten wordt. Hoe was het echt? Hè? Want het was niet zomaar een bommetje en een plat huis. Het waren mensen die leefden daar en verloren geliefden en dat soort dingen. Dat vind ik heel belangrijk, dat het binnenkomt en dat we eigenlijk dat helemaal niet meer willen. Al gebeurt het nu weer. Ja. En dat is wel heel erg. En soms denk ik ook van, waarom gaan we dit nog doorvertellen? Want ze luisteren toch niet. Maar ik denk dat het wel een functie is en dat het heel belangrijk is. Maar moeder heeft ook de hele dag, van dag tot dag, van 's morgens en 's middags enzovoort. Het is ook een levend verhaal. Ja, de meest simpele dingen zoals eten, hoe ging je dat doen? En dat het ook niet meer aan tafel kon, maar dat je het uit je hand moest eten en zulke dingen. Dat is gewoon... dat was voor ons helemaal niet hoor. Een ontbijt dat moest heel officieel gegeten worden enzovoort. Ja.
Ja, ze kunnen het sowieso via de Droomvallei uitgeverij kunnen ze het boek bestellen. Maar het gaat ook naar alle boekenhandels. Ook hier in Gennep bij de boekhandel kan het ook verkrijgen, kan het besteld worden. En misschien komt het ook wel in de boekhandel zelf. Dus het is eigenlijk overal wel verkrijgbaar. Ja. Maar op het ogenblik is het uitverkocht, hè? Ja, maar er komt wel weer een nieuwe druk.